Logeren. Vanavond slaapt Dikkie Dik niet thuis, maar in het huis van een vriendje. Dikkie Dik gaat uit logeren. Dag Dikkie Dik, kom binnen. Loop maar met me mee, dan zal ik je laten zien waar je slaapt, zegt de poes. Kijk, hier gaan we slapen in die hele grote mand. En dit is Boris, die woont hier ook. Wat een grote hond! Dikkie Dik's haren gaan recht overeind staan van de schrik. Hij rent weg en verstopt zich achter een kast. Dikkie Dik, je hoeft niet bang te zijn. Boris is heel lief. Hij woont hier ook, net als ik. En we slapen altijd samen in de mand. Dikkie Dik, zijn vriendje en Boris liggen samen in de mand. Slapen ze allemaal? Dikkie Dik kijkt nog even met één oogje. Gelukkig, die grote hond slaapt. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer.